Waar van het weekend in Ezelstad bij Oostmaarhorn op vakantie wie, belonnen Samar in de filmset van de film Berend Botje. Wie kent het liedje niet? Ja, iedereen kent het liedje. Maar waar het liedje en het verhaal echt over gaat, ja, dat hebben wij vormgegeven in deze film. Ik was op een gegeven moment een uitzending aan het kijken van Nederland van boven, van de VPRO. Met de helikopter vliegen ze dan boven Nederland. En dan zag ik in één keer een klein stadje, Ezelstad. Daar had ik nog nooit van gehoord. Maar dit stadje heeft alles wat we zochten voor een film. De prachtige omgeving ook voor een film op te nemen, want daar had je van alles. Green, water. Zit ik naar de film toch? Jazeker. Mijn collega en ik hadden even meiden in een figuratie. De film gaat over Berend Botje. En dat is een meisje van een jaar of 10. En zij is de laatste telg uit de familie Botje. Haar vader heet Berend, haar opa heet Berend, haar overgrootvader heet Berend. Ja, zij kregen een meisje, nou, die heet ook Berend. En Berend vindt een heel bijzonder ei. Hier in Ezelstad. Ja, dit is het ei in de film. Die zit hierin. Zit er niet het nep ei in? Ja, hij is heel mooi. En hij is heel kleurrijk en hij heeft allemaal hele mooie stipjes. Voor Berend Botje hebben we een hele mooie cast. Doris Zuiderland, zij speelt Berend. Het is haar eerste film, maar ze is echt een natuurtalent. Maar daarnaast hebben we ook hele mooie namen zoals Klaas van Kruistum, Thomas Akda, Suzanne Radder. Ja, echt allemaal topnamen die zich verbonden hebben aan deze productie. De film gaat eind september, begin oktober in première en gaat draaien in de Nederlandse bioscopen. Omdat het echt een geweldige film wordt. Het wordt gewoon leuk, avontuurlijk en, Leuk. en grappig en leuk. Als je film niet gaat zien, dan mis je vooral waar gaat dat liedje Berend Botje nou over. Dus wij hebben eigenlijk de mythe van Berend Botje ging uit varen tot leven geroepen. En nou, dan mis je echt wel een bijzonder avontuur. Ja. Ik ga nu niet vertellen hoe het helemaal afloopt natuurlijk.